Sjoerd, ik begon in 1992 met toch wel bekende dinnershows in Hilversum. En tot zeg maar 2001 hebben wij elke week in de Telegraaf grote advertenties geplaatst. Die kostten gemiddeld zo'n 7000 gulden. Daar kregen wij meestal 300 tot 350 reacties op, waarvan de 200 tot 250 gehonoreerd werden met gemiddeld zo'n omzet van 200 gulden per contact. Dat betekende dat één advertentie in die tijd zo'n 40.000 tot 50.000, soms minder, maar soms ook heel veel meer, opleverde. En heb ik die problematiek ook eens thuis besproken. En toen zei mijn 13-jarige stiefdochter: Frank, je moet gaan flossen. Ik zeg: flossen? Dat doe ik mijn hele leven al. Was ik zeker mijn tijd vooruit. Nou, ze lagen helemaal in een deuk. En de anderen die in de kamer waren, lagen ook helemaal in een deuk. Want ik had het zoals altijd verkeerd verstaan. Hè, want ze bedoelden natuurlijk vloggen. Nou, sindsdien, Sjoerd, ben ik ook gaan vloggen. Regelmatig vlog ik. En dan zeg ik: hallo, dames en heren. Hier is Frank Wentink met weer een gloednieuwe vlog. Vandaag eten wij met de crew van Sjoerd. Eten wij het inmiddels befaamde heerlijke appelgebak met slagroom. En jullie weten het, wanneer je boekt voor Brooklyn Nights, dan krijg je ook hier op de bank van Frank een heerlijk stukje appelgebak met slagroom. Nou, Sjoerd, ik was natuurlijk erg nieuwsgierig naar het resultaat. Nou, ik heb begrepen dat Enzo, dit was een, eigenlijk een natuurgetrouwe kopie van Enzo Knol, dat hij zo'n een miljoen kijkers heeft per dag. Nou, ik kan je vertellen, ik had er 10. Hè? Dus dat betekent dat wij het toch nog steeds anders moeten doen. Hè? Ik heb veel respect voor social media. Je moet niet denken dat ik tegen social media ben. Ik zit inmiddels ook op Facebook. Alleen de andere dingen begrijp ik niet echt. En daarom zijn wij op zoek naar een jonge man of een jonge vrouw die alles van social media af weet. Hè? Maar die ook commercieel moet zijn. En als we die vinden, gaan wij heel veel betekenen ook op social media. Vooralsnog gaat het wat mij betreft natuurlijk om vooral, of je nou evenementen organiseert of dinnershows, het gaat vooral om de mond-op-mond reclame. Zorg ervoor dat een evenement origineel is en zorg ervoor dat het perfect geproduceerd wordt. En dat aan alle kanten je de getuigenis ziet dat er gastvrijheid is. Het begint al bij de ontvangstbalie en het eindigt tijdens het farewell-element aan het eind van de avond. Als dat goed is, creëer je ambassadeurs. En ik ben er nog altijd van overtuigd en ik heb het in de afgelopen 40 jaar ervaren. Het gaat in het leven en het gaat in een bedrijf vooral om je ambassadeurs. Zonder ambassadeurs geen groei. Nu gaan we zo over naar de next generation aan tafel. Ja. Heb je een goed advies voor die mensen? Ja, mijn advies is: probeer altijd van je klanten ook je vrienden te maken. Wanneer je klanten je vrienden zijn, ontstaat er een hechte relatie. En is er zelf tijd en zijn er mogelijkheden om zeg maar persoonlijke ervaringen uit te wisselen. Ik heb al meegemaakt dat een klant aan mij vertelde dat zijn vrouw erg ziek was. Hè, en toen heb ik gewoon een handgeschreven kaartje gestuurd. En ik geloof en ik vraag mij af, is dat nou ook mogelijk met social media? Goed?